Leuk dat je kijkt naar deze video. Mijn stelling vandaag, zoom out, butter in. En ik ga je uitleggen in deze video wat dat butter nou is en waarom je zoom na deze video echt de prullenbak in zult gooien. Als jij online trainingen of workshops of brainstorm sessies geeft, dan herken je vast wel dat na verloop van tijd de mensen in je sessie een beetje afhaken. Of even iets anders gaan zitten doen, dagdromen. Op een of andere manier is Zoom niet de omgeving waarin je gestimuleerd wordt om bij de les te blijven, om actief mee te blijven doen. En natuurlijk ligt dat aan de presentatie die je geeft. Maar ik ga er even vanuit dat die in orde is. Dat het echt de omgeving is die minder stimulerend is. Denk aan een super saai kantoorgebouw waar je in een of andere super saaie vergaderruimte een presentatie moet geven. Dat is heel wat anders dan dat je in een fancy omgeving zit. Een hip hotel of een hip restaurant of buiten in een strandtent. Dat geeft een hele andere vibe. En zo is het natuurlijk ook met online sessies. En dat kan je wel proberen met achtergronden en zo, maar dat werkt gewoon niet zo goed. Ik heb een tijdje terug butter gevonden en in butter lukt dat wel. Wat de gasten van Butter hebben gedaan, dat zijn een paar slimme gasten uit Denemarken. Dus het is een Europese tool. Je hoeft geen app te downloaden. Pre nummer 1 vind ik zelf. Want dat vind ik altijd zo'n gedoe. Dan moet ik in een Zoom sessie en dan moet je eerst weer even die app updaten. Hel. Dus pre nummer 1, geen link. Wat ze verder hebben gezien, is dat er natuurlijk een heleboel dingen super goed gaan in Zoom. Maar ook in MS Teams, want dat vind ik één pot nat. En die dingen, die hebben ze behouden. Wat ze eraan toegevoegd hebben, is waar iedereen een beetje murf van wordt in Zoom. Je hebt de chat, dan krijg je, als iedereen meedoet, krijg je echt zo'n enorme rits aan antwoorden. Waar je misschien wel helemaal niet zo heel veel aan hebt, behalve dat je er achteraf input uit kan halen. Of mensen, die doen helemaal niks. En dan heb je zeg maar het dead white screen, dat er gewoon geen interactie is. Happens. Dus dat. En als je polls doet, die zijn ook een beetje, duf. En dit zeg ik niet omdat ik Zoom wil afbranden, absoluut niet. Maar omdat ik nu Butter heb ontdekt. Nou, wat maakt Butter dan anders? Dat ga ik je laten zien. Butter heeft sowieso al een veel vriendelijkere interface. Het ziet er gewoon net leuker uit, beter uit. En het voelt wat moderner aan dan Zoom. Helemaal niet gek, want ze zijn pas in 2020 of zoiets, of 2021 denk ik, begonnen. Dus het is top of the bill. Het is eigenlijk Zoom 4.0 misschien wel. Alleen bij Zoom zijn ze niet zo ver, of komen ze misschien wel nooit zo ver. In Butter hoef je niet zo te goochelen met schermen. Je kan alles vanuit hetzelfde scherm. Iedereen blijft in beeld en de content die je wilt delen, die past er gewoon bij. Butter, daar kun je ook chatten. De chat opent in hetzelfde scherm en ik kan mijn handje opsteken, maar dat niet alleen. Ik kan onderscheid maken tussen een idee, een vraag en een comment. In Butter kun je ook op een likeje geven met een duimpje of een smiley of wat dan ook. Maar ze hebben er ook sounds aan toegevoegd, dus je kan ook een applausje geven of een drumroll. Net even wat opgetopt. Je kunt ook polls geven in Zoom. En polls kan je gewoon de antwoorden laten zien. Je kan als deelnemer ook een antwoord van een ander liken. Dus je kan eigenlijk een soort van stemmen. Van hier had ik niet aan gedacht, maar dat vind ik ook oké. Hoef ik zelf niet in te typen. Cool. Nog cooler is een wordcloud. En dat is natuurlijk niet voor alles van toepassing, maar wel heel leuk als je woorden vraagt van dingen. En dat je dan kan laten zien, dit is het woord wat er het meeste uitspringt. Breakout rooms. Ze hebben natuurlijk ook breakout rooms. Daar kun je mensen aan toewijzen. Dat kun je random doen. Je kunt daarin meekijken. Eigenlijk gewoon een beetje hetzelfde als in Zoom. Maar wat je kan doen in die breakout rooms is dat je taken kan vastleggen. Dus je kan eigenlijk een soort van boodschappenlijstje meegeven aan het groepje in de breakout room. En naast taken kan je er ook tools aan toevoegen. Je kan een Google Sheet delen, een Miro board, maar ook allerlei andere coole dingen. Die heb jij in jouw toolbox en die laat ik zien. Die kun je tijdens je presentatie gebruiken, maar dus ook in die breakout rooms delen. Het werkt als een tierenlier, kan ik je vertellen. Verder, dingen die Zoom niet heeft. Je kan een agenda maken. Die agenda kan je
helemaal van tevoren definiëren. Die kan je zelfs als template opslaan. Dus die kan je er steeds hergebruiken als jij dezelfde masterclass over en over geeft. Of voor meetings elke week of elke x-tijd. En ook daar kan je weer van die tools aan toevoegen. Misschien denk je nou, dat laat ik je allemaal zien. Daarnaast heb je in je toolbox de optie van flashcards. En flashcards zijn echt flashcards. Dus je laat iets zien en daar kunnen mensen op reageren. Kunnen ze doen in de chat. Ze kunnen natuurlijk met je meepraten als je daar toestemming voor geeft. Maar je hebt ook interactieve flashcards. En daar zit de magie. Interactieve flashcards, daar kun je gewoon op het scherm klikken. En daarmee eigenlijk je voorkeur of je stem aangeven. Dus stel je hebt twee fotootjes en je zegt welke past het best bij jou. De snelle Ferrari of de oude eend. Dan kun je meteen zien van hey, hoeveel mensen, en dan kunnen de deelnemers dus ook, hoeveel mensen klikken op die Ferrari en hoeveel mensen klikken op die snelle eend. Niet zo snelle eend. Heel cool. Nou kan ik me voorstellen dat je denkt, ja leuk, allemaal van die tools, maar dat moet ik allemaal weer leren kennen. En zo'n toolbox en zo'n butter en het klinkt allemaal aardig. Maar is het niet veel te ingewikkeld? Nou, de grap is dat je heel gemakkelijk kan werken met templates voor allerlei gedeeltes. Voor agenda's, voor indelingen van rooms, dus de hele sessie opbouwen. De toolbox kan je helemaal zelf je eigen tools kiezen die voor jou relevant zijn. En niet. En hoe je die dan wil vormgeven. En dan sla je die op als template en die haal je gewoon uit jouw doosje op het moment dat jij het nodig hebt. Dus het is leren kennen, inrichten en gaan. En dan is het echt een feest om mee te werken. En alle deelnemers die ik tot nu toe heb gehad in die sessies, die geven mij 5, niet zozeer sterretjes, want ze hebben geen sterretjes, maar vuurtjes. Ze zijn allemaal super enthousiast. Iedereen vindt het heel leuk om te doen. Ik gebruik het in de implementatieclub voor de masterclasses. En die implementatieclub is speciaal voor ervaren technisch VA's die gewoon wat meer interactie met gelijkgestemden willen. En waar we ook dus allerlei onderwerpen aan bod laten komen. En Butter is daar super geschikt voor. En maakt die sessies eigenlijk gewoon een stukje leuker. En voor mij als organisator eigenlijk een stukje makkelijker. Oké, heel veel over Butter gepraat. Je hoort misschien aan mijn enthousiasme dat ik het echt een hele toffe tool vind. In de beschrijving vind je de link. Dat is een affiliate link, dus je zou mij er wel enorm mee helpen. Maar het is een top tool. Ik promote alleen maar top tools, tenminste die ik top vind. Wat we nu doen, is ik laat je even in sneltreinvaart Butter zien. Want het is te veel om daar heel uitgebreid op in te gaan. Misschien maak ik daar nog eens een uitgebreide tutorial video van. Voor nu doorloop ik eventjes wat de deelnemers zien, wat je als presentator ziet en wat je aan opties hebt om de zaak in te stellen. Eén ding, voordat we daarin duiken, moet ik nog wel even zeggen. Als je je scherm wil delen in Butter, dan is dat eigenlijk net zoiets als in Zoom. Als je de slides gebruikt, dan heb je alle voordelen van Butter. Mocht je nou denken, ja, maar ik wil heel graag juist ook mijn scherm delen, kijk dan even deze video, want daarin leg ik je uit hoe je met een virtual cam kan werken en welke software je daarvoor kan gebruiken. En dan nu duiken we in meer detail in Butter. En dit is Butter vanuit het perspectief van de presentator. Je ziet je deelnemers binnenkomen, die kun je toelaten of je kunt naar de waiting room gaan, de wachtkamer. Daar kun je ze rejecten, dus weigeren, toelaten of je wacht tot er meerdere zijn en dan laat je ze in één keer toe. Admit all. En je ziet, het ziet er veel leuker uit dan die rare fotootjes in Zoom. Elke deelnemer kan een eigen avatar kiezen of gewoon zijn video aanzetten. Dat geluidje overigens hè, van die waiting room, daar kun je zelf voor kiezen of je die aanzet of uitzet. Als alle deelnemers binnen zijn, dan zie je ze dus allemaal in beeld. Kies je ervoor om een agenda te gebruiken en die te openen, dan kun je van daaruit bijvoorbeeld je flashcard starten. En dan nog steeds blijft alles in beeld voor jou. Sluit je die weer, dan verschuiven de deelnemers weer naar het midden. Heel cool, en dat zie je hier, de notities, ook die openen aan deze kant. Je ziet hier een blank note, anyone can edit, of alleen de facilitators, net hoe jij de
sessie wil organiseren. En je kunt de agenda als outline gebruiken. Maar naast shared notes kan iedereen ook private notes maken. En die private notes die kunnen ze dan daarna opslaan, zodat ze voor zichzelf in die sessie, zeker als je een training maakt, direct notities kunnen maken zonder dat ze daar weer een ander scherm of een ander device voor nodig hebben. En zie je hoe handig deze layout is? Alles binnen één scherm. Geen gedoe met wisselende schermen. Ja, en hoe zit het dan met schermdelen? Dat hoor ik je denken. Of presentaties geven. Nou, schermdelen, dat kan je dus doen door Share Your Screen te kiezen. Werkt op dezelfde manier als in Zoom of Teams. Je kiest een window en je klikt Screen Share. En dan zie je hier je schermpje. Minder handig, stop sharing. Veel handiger is de toolbox die je hieronder ziet. En ik pak even de presentatie eruit, de slides. Je upload hier je slides en die worden dan hier gepresenteerd. Je ziet je deelnemers aan de rechterkant en voor jouw deelnemers is het precies hetzelfde. Je kunt alle slides via dit preview venstertje in beeld brengen en dan kan je er doorheen. Dat kan ook gewoon via de pijltjes. Een coole optie is to annotate the screen, dus het notities maken op het scherm. Klik daarop en je kunt een kleurtje kiezen en hier een annotatie maken om duidelijk te maken iets wat in je scherm aandacht behoeft. Het meest coole is dat je het ook aan kan zetten voor deelnemers. Dus een van mijn deelnemers die kiest een andere kleur en die zegt, ja maar dit, hoe cool is dat? Presenteren was nooit gemakkelijker dan dit. En je kan dus echt interactie hebben met je deelnemers. Een presentatie sluit je eenvoudig door te sluiten en dan ben je weer terug in dit scherm. Zaten we daar net in de presentatiemodus als presentator? Dit is de admin, dus daar waar je alles inricht in Butter. Om precies te zijn in mijn homepage. Hier zie je mijn rooms, templates, recaps en settings. Die passeren allemaal kort de revue. Je kan een sessie starten en er eentje inplannen. En hier zie je een van mijn rooms. Ik zal de Butter Demo Room bekijken. In een room kan je sessies starten. Je hebt ook de optie om projects te kiezen. En dan maak je eigenlijk meerdere rooms in één project. We pakken even deze Demo Room. Als ik daarop klik, dan kom ik in de room. En hier zie je dus de optie Start Session, Schedule en Session Link. Ik heb hier de tapjes Setup, Customization, People, Agenda, Toolbox en Recaps. En dit is de Setup tab. Nou, alle details die je hier ziet, die kun je gewoon instellen. Dat is niet zo heel erg spannend. Wat wel handig is, is dat ik een link kan maken voor die URL met een naam die iets zegt. Dus niet net als hier allemaal letters, maar bijvoorbeeld Masterclass A of zoiets dergelijks. Dan ga ik naar een customization toe van deze room. Je ziet hier dat ik wallpapers kan kiezen. En ik kan een eigen image toevoegen. Maar ik kan ook kiezen uit een van deze opties. Kijk, deze vind ik zelf altijd wel gezellig. Maar deze is ook leuk. Of je kiest voor heel kleurrijk. Nou, dan heb je de waiting room. Mensen komen eerst in de waiting room. Je kunt hier een afbeelding kiezen. En als ik die afbeelding wil veranderen, dan kan ze kiezen uit de bibliotheek of ik kan mijn eigen uploaden. Als ik deze kies, dan kan ik ook nog zeggen, maak de achtergrond maar congruent met het plaatje. En wat heel bijzonder is in deze wachtkamer, is dat je een muziekje kan toevoegen. Nou is dat in heel veel wachtkamers niet bijzonder, maar de mensen kunnen hem ook uitzetten. Nou. Dit is dus bijvoorbeeld een muziekje, maar er zijn nog heel veel andere opties. Nothing is ook een optie en je kan ook helemaal naar boven je eigen mp3 uploaden. Nou, met deze wachtkamerinstellingen wordt het al veel gezelliger en veel fijner om te wachten op jou als presentator. Nou, people, dat is eigenlijk het belangrijkste wat ik altijd gebruik, is dat ik mensen die een presentatie met mij of voor mij komen geven, om die hier uit te nodigen. En de mensen die deelnemen, die stuur ik gewoon een link, want je hebt dus helemaal geen app nodig. Hartstikke handig. De agenda, we hebben hem in werking gezien en ik kan je hier de achterkant van die agenda laten zien. Die is dus opgebouwd uit die blokken die je eerder zag. En hier aan de rechterkant zie je die blokken nogmaals. We kunnen die tijd heel eenvoudig aanpassen. Kan natuurlijk ook sneller.
En dan zie je hier ook de afmeting van die blok, dat blok veranderen. Hier kun je je eigen notities kwijt als spreker. En dat betekent dat je deze agenda, als je die room start, of als je die sessie start, dat je deze agenda beschikbaar hebt. Ik kan deze agenda opslaan naar de bibliotheek. En ik kan ook een template toevoegen die ik al eerder heb gemaakt. Je kunt ook AI gebruiken om een agenda te genereren. Dat zie ik dan nog niet helemaal voor me, maar goed. Bij de settings bepaal je dus wat de titel is en de beschrijving. En je kunt aangeven, wil ik die agenda wel of niet tonen aan mijn deelnemers. En dan kun je ook nog kiezen of je er wel of niet de tijd laat zien. Het is zelfs mogelijk om die agenda zelfstandig te laten doorlopen. Maar dat betekent dus dat je wel echt heel goed op schema moet lopen met je presentatie of je training. Dus dit wat betreft de agenda en hoe je hem inricht. Ik zal zo'n blok nog even aanklikken. Dit is dus een blok. Even kijken, hier hebben we al de flashcards in zitten. Ik kan hier dus gewoon toeltjes toevoegen. Dat varieert van bestanden, zoals hieronder. Een video of een linkje, een whiteboard. Nou, de slides, die heb je ook gezien. En hier dan de breakouts, de polls en de timers. Nou heb je de optie om te kiezen voor de toolbox voor de room. Dus dan kan je zeggen, ik geef in deze rooms sessies. En die sessies, dan maak ik gebruik van deze tools in de toolbox. Maar de ene keer gebruik ik die en de andere keer gebruik ik die. Die heb je dan tot je beschikking. En je kunt er ook nog toevoegen vanuit de bibliotheek die public is voor de workspace. Dus dat is de omgeving in dit geval van Houten Hotspot. Of personal, die echt zijn voor degene die hem maakt. Dus in dit geval is dat bij mij hetzelfde, de workspace en ikzelf. Hoe cool is dit? Je kunt ook ieder blok opslaan in een bibliotheek, waar je hem dan natuurlijk ook weer uit kan halen. Dus het is aan jou hoe je wil omgaan met deze agenda. We gaan terug. En nu zijn we bij de toolbox van deze room. Ik kan kiezen uit de tool templates en ook hier weer public, workspace en personal. En ik kan een nieuwe toevoegen en dan kan ik kiezen uit al deze opties, inclusief integraties met Google Sheets, Docs en de slides. Dus op deze manier kan je jouw sessie helemaal vormgeven naar eigen wens. En je ziet het is niet zo heel ingewikkeld en doordat je met templates werkt, kan je eigenlijk de dingen heel snel bij elkaar klikken. In de recaps zie je alle sessies, althans alle opnames als die gemaakt zijn, maar ook, en dat is fantastisch, een summary en een transcript en een highlight kan alleen maar als je een opname maakt, maar ook de engagement, en dat is heel erg interessant. Ik heb hier geen engagement omdat ik, of nauwelijks engagement, omdat ik steeds, dat ik zelf 5 personen was, dus dat was een beetje ingewikkeld. Maar normaal gesproken vind je hier dus informatie over de mensen die deelgenomen hebben aan jouw sessie. Dit zijn alle deelnemers. Je kunt zien hoe lang ze in de sessie waren, hoe lang ze gesproken hebben. Dus als jij denkt van, hey, er waren een paar interessante mensen bij die heel goed deelgenomen hebben. Of juist mensen die je wilt benaderen omdat ze misschien helemaal niet zo deelgenomen hebben aan jouw training. Dan kan je die hier eruit vissen en kijken, kan ik ze beter helpen? Breakouts, nou dat zijn de breakout rooms. En die kan je nog eens een keer bekijken en kijken wie erin zat. En hier had ik 4 participants. Daarnaast kun je de chat bekijken, de notities die gemaakt zijn en eventuele private notes van jezelf. En daarnaast de resources. Dit zijn de polls en andere resources die gebruikt zijn. Die zijn hier aan de linkerkant weergegeven. Als je nou samenwerkt met anderen of je wilt die recaps delen met je deelnemers, dan kan dat door een link te kopiëren of gewoon de recap te delen. Deelnemers kunnen bij het aanmelden ook al aangeven dat ze die recaps willen krijgen en dan vullen ze hun e-mailadres in. En dan komt het vanzelf vanuit Butter bij hen terecht. En dit is dus Butter en eigenlijk alles wat je ermee kan heb ik je nu laten zien. Check! Leuk dat je keek en ik hoop dat je aan de slag gaat met Butter. Nogmaals, in de beschrijving hieronder vind je de link. En als jij nou denkt, Butter, dat is wat voor mij, laat me even weten waar je het voor gaat gebruiken. Ik vind het super interessant om te horen. Het is een vrij nieuwe tool. Ik presenteer hem hier en ik vind het leuk om te weten wat jij er
uiteindelijk aan hebt aan deze video en dus ook aan Butter. Want tools zijn er om jou te helpen en niet alleen maar om leuke video's over te maken. En dit is echt een gamechanger, denk ik, voor heel veel mensen. Okido, tot de volgende!